Welcome, Vuur Mensen. This is de Volle Maan Lezing voor de family of Boogschutter Mensen. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun, een positive alignment of energy. Welcome all newcomers. Niet vergeten, abonneer. Zodra ik een nieuwe video upload, weet je direct. This is a full moon. Full moon is voor 4 weken. En de full moon begint van 28 maart tot aan de volgende full moon in april. We gaan even kijken de eerste week. De eerste week is verdriet, oké? Sommigen van jullie krijgen iets, maar je wil het niet. Verdriet is hier in de eerste week. Het is zoiets als je krijgt iets, maar je wil het niet. En je krijgt some sort of a new start, maar het is zoiets als je wil het niet, omdat je weet dat er is iets beter dat gaat wel binnenkomen, oké? Dan recognize we some sort of a nieuwe liefde. Sommigen van jullie hebben some sort of a problemen met een nieuwe liefde. Dat is in je omgeving. Misschien heb je deze persoon ontmoet. Sommigen van jullie hebben heel veel communicatie met deze persoon. En dat is best wel goed. Licht is verschijnt op je kind. Misschien je kind is een kreef, viskreef of scorpionnetje. Licht is verschijnt op je kind. Mensen is nou van op de hoogte wat is gebeurd en wat is gespeeld. In de derde week, ik zie some sort of a samenwerking, some sort of a network samenwerking. De derde week is good for work, oké? De derde week is echt goed voor work. En ik zie dat mensen komen achter dat jullie, of Boogschutter vrouw, heeft iets gedaan. En heb samen gewerkt met andere mensen. En heb iets gedaan. En de mensen nou recognize de netwerk van jullie dames. Okay? Dan, ik zie een situatie waar heel veel geld, het is over heel veel geld. Heel veel geld was genomen door een jonge persoon of jullie hebben samengewerkt. Ja, it is now out. It is now out. So in de vierde week, there is some sort of informatie over geld dat was genomen. En hoe een netwerk van mensen hebben geld gekregen om de volste benodigdheid. En ik zie dat ze bekijken jullie vrouwen. Dat jullie vrouwen het geld gekregen om de volste benodigdheid. In order to create some sort of a new start for yourself. Maar de geld was niet van jullie. So, verdriet. Some sort of a situatie. Licht is nou verschijnt over de netwerken van jullie rammensen, vuurmensen, family of Boogschutter mensen. So it says some sort of a network, that jullie had some sort of a network, hoe jullie komen aan geld, oké? Sommige van jullie een nieuwe start komen voor, sommige van jullie vrouwen willen een nieuwe liefde in je leven. Sommige van jullie vrouwen zal iemand nieuw ontmoeten. Sommige van jullie recognize dat je kind, dat is een viskreef of scorpionnetje, heeft heel veel geld. Je weet niet hoe deze persoon komt om de geld. Sommige van jullie vrouw gaat een rijke man ontmoeten. En dat is wat sommige van jullie was altijd op zoek naar. Maar in de eerste week, het is over, je krijgt some sort of a offer. En je wil het niet. De tweede week is, licht is verschijnt over een kind en wat een kind heeft gedaan. Of sommige van jullie je nieuwe liefde. Je bent in some sort of a relatie met nieuwe liefde. Licht is daar verschijnt daarover. Mensen is nou van op de hoogte. Mensen gaat recognize hoe jullie dame hebben een nieuwe start gekregen. En mensen is nou van op de hoogte dat jullie dames wil some sort of a new start krijgen. En hoe je hebt een nieuwe start gekregen. Omdat nou dat details komt uit daarover. Some sort of informatie komt uit over jullie vrouwen. En een netwerk dat je collaborate met. Alrighty, we gaan even kijken de Sun Maan Mensen. En zonnemensen, daar is some sort of a geheim dat gaat even uitkomen over heel veel geld. Sommige van jullie was op zoek naar
heel veel geld uit te komen voor jullie. Dus jullie kunnen best wel een nieuwe start krijgen. Iets over heel veel geld. Sommige van jullie was geofferd een bedrag. En sommige van jullie willen het niet. Oké. Laten zien wat is verschijnt. Dus mens is nou van op de hoogte en is gezien dat een kind en haar vrouw krijgen een nieuwe start, maar dat wil ze niet, oké? Omdat het is zo, het says, ja, dat wil ik niet, ik wil meer geld, oké? En ik zie some sort of a successful situatie voor een vrouw en haar kind. Omdat, en de vrouw is een stiermaak of steenbok. En zo is dat sommige van jullie hebben tegengewerkt als stiermaak of steenbok vrouw in de verleden. En nu deze vrouw krijgt een nieuwe start, oké? En als je bekijkt is succes, omdat er is een situatie waar sommige van jullie hebben gewoon deze vrouw informatie genomen. Heel veel van jullie dat werken in een corporation institution, mensen gaat even achterkomen dat jullie dames work with some sort of a network in order to accumulate heel veel verdiensten of andermans rug. Mensen is nou van op de hoogte. Ik zie some sort of a pleasure seeking. Pleasure seeking is so it says, ja, je zit te steuken. So it says, sommige van jullie vrouw just zit te steuken, te bellen, te steuken, e-mail te sturen, onder vals benodigdheid. En mensen is nou van op de hoogte dat jullie en je team of network van mensen zit dus te doen en hebben gestoken te steuken, pleasure seeking om heel veel geld om te krijgen. En mensen is nou van op de hoogte. A corporation institution gaat nou even recognize that there was some sort of a false veil. Heel veel van jullie vrouwen op de workfloor, as you work in a bank financial institution, ze komen achter dat jullie vrouwen hebben some sort of a criminal offense waar je had geld, je werkt met een netwerk van mensen en geld genomen. Je creëert heel grote bonus van geld te nemen van ondermans onder vals benodigdheid. Een stiermaak of steenbok person krijgt heel veel steun van wegens iets wat jullie rammensen hebben gedaan tegen deze vrouw en haar kind. En deze vrouw krijgt heel veel steun. Er is heel veel emotional situatie met deze vrouw. Is een stiermaak of steenbok person. En sommige van jullie hebben gecreëerd heel veel problemen voor zij en haar kind. En nou mensen is nou van op de hoogte. Dus de zon zijn mensen. Some sort of a beslissing wordt genomen voor jullie vrouw en je kinderen. Whatever the issue and the problem is. Ik zie some sort of a beslissing gaat even. Sommige van jullie vrouw hebben problemen met je kind, issue, emotional situatie. Je kan niet voor je kind zwakker of zorgen voor je kind en dat soort of thing. En ik zie dat iemand stapt in om some sort of a beslissing te maken. Ik zie some sort of a nieuwe liefde komt binnen. Sommige van jullie ontmoet iemand. Heel veel geluk in je world, geluk in de family. Heel veel van jullie is connect met een nieuwe liefde. Sommige van jullie komen achter dat je bent zwanger geraakt. Maar heel veel van jullie komen ontmoet een nieuwe liefde in je leven. Ja. Dan we zien mensen recognize that in a corporation institution there was a network. And this network is so it says help elkaar om te verdienen. Heel veel on de mensen rug. It was niet de bedoeling. In this corporation institution mensen gaat even recognize dat dit komt tot een eind. Omdat mensen is nou van op de hoogte dat een groep mensen in een corporation institution helpt elkaar om te verdienen of andermans rug. So it says create contracts en krijg grote boete en this is now over. Omdat corporation institution recognize wat jullie was on it done. Ja, a tower moment is here.
A tower moment is here for a family. En a tower moment is hier, want ze recognize dat a family have geld genomen aan de volste benodigdheid. Deze family behoort niet in een land, of behoort niet in een corporation, of behoort niet bij een organization. En deze family have heel veel geld aan de volste benodigdheid genomen. Het is een vrouw en een man, een getrouwde vrouw en een man. An oude dame that work in some sort of a financial institution, some sort of an unfair spelletje, and the tower moment is now down. Vanwege dat mensen recognize that sommige van jullie zitten pleasure seeking to doen. And now, so it says the manager, the boss, come in and said, nee, dat gaat niet meer lukken. We hebben te veel cliënten verloren, omdat jullie hebben nieuwe contract gaan opzetten. Jullie gebruiken andere mensen informatie om loon te krijgen. En degene dat moeten dat krijgen, hebben nood gekregen. Dus ik zie dat is zoals een schoonmaker. Een corporation institution zit een grote schoonmaak te doen. Vanwege dat ze zijn van op de hoogte dat een netwerk, een groep van mensen in een corporation institution, een financial corporation institution, zit te lenen geld van vrienden en alleen vrienden krijgen helpen. Maar de rest van de mensen moeten keihard aan mensen zitten, aan de mensen hypotheken te vernieuwen, omdat door te verkopen een nieuwe hypotheken. En this is it, dames en heren. There is oneerlijk spelletje. En het heeft niks mee te maken met de corporation institution. Het heeft mee te maken met de mensen in de corporation institution. Dat wil nieuwe mensen kennen in zijn hypotheek voor 17, 16 jaar. En ze willen een nieuwe hypotheek omdat iemand gaat afscheiden van de hypotheek. Nee, daar moet geen nieuwe hypotheek. Daar moet gewoon de hypotheek moeten doorlopen tot de uitlopen tijd. En voor de resten van de deel dat komt daarbij. En heel veel mensen, corporation institution, managers, CEO, kom achter de foul play. En daarom een corporation zit heel veel cliënten verloren. Vanwege dat door greed. Echt, dat een vrouw en een netwerk van mensen in een corporation hebben dat gedaan. En mensen is nou van op de hoogte. De CEO, de manager zegt, nee, dat gaat niet meer. En nou ze komen achter waarom hebben ze heel veel clients verloren. Is doordat nieuwe hypotheken iedere keer worden opgemaakt voor mensen. En nou de overheid of mensen in hoge authority, CEO, CFO, hebben gerecognized waarom ze hebben heel veel cliënten kwijtgeraakt. Nou, we gaan even kijken om de mensen net geboren, 6 uur 's ochtends tot 6 uur 's avonds. Heel veel nieuws, heel veel nieuws, heel veel nieuws, heel veel nieuws. Omdat mensen, heel veel informatie is nou boven water gekomen. Mensen is nou van op de oneerlijk spelletje dat de cliënt was gewoon de dupe. A corporation recognized dat hun cliënt was gewoon een grote dupe, want een groep en een netwerk van mensen in een corporation institution zit onder de cliënt allemaal te oplichten door nieuwe lening, nieuwe account aan te maken, zodat ze zodra ze kunnen verdiend en een corporation institution is nou van op de hoogte. Het oude moment komt voor sommige van jullie vrouw. Heel veel informatie is nou boven water gekomen en een huge tower moment komt op aan jullie vrouw, omdat mensen is nou van op de hoogte dat jullie vrouw hebben wat mee te maken met some sort of a data, some sort of a informatie, geld dat was vermissen, geld dat ging kwijt, dat jullie vrouw was degene dat betaald door de bocht om data-informatie te krijgen. En een groot tower moment is nou naar beneden. Justice komt op voor jullie. En justice is nou direct
dat zeg ik, de rechter, de overheid, corporation, institution, CEO, CFO, come after that, jullie dames that work in a financial corporation, institution, or ogen opgeleid, zit en had data en informatie over cliënt en informatie, wat je creëert, nieuwe business in order voor grote bonus en krijg heel veel geld. En het touwe moment is nou op jullie vrouwen en alles is nou boven water gekomen. Mensen hebben nou gerecognized dat jullie vrouwen hebben gecreëerd valse contract voor mensen en was betaald daarvoor. En alle de informatie is nou boven water. Ik zie dat mensen hebben gerecognized dat een Leo-vrouw heeft samengewerkt met anderen om soms soort van data en informatie te krijgen en direct te komen optekenen. Een Leo-vrouw, a Leo-vrouw that work in a corporation institution, die is nou, een mens is nou van op de hoogte wat deze Leo-vrouw heeft gedaan. En dit is best wel moeilijk voor deze Leo-vrouw vanwege doordat, ja, ze was een heel lange tijd aan de onderzoek. Heel lange tijd aan de onderzoek. En eindelijk, de informatie is nou even boven water. Dat deze Leo-vrouw gebruikt soms soort van data en informatie voor iemand anders. Dus ik zie, licht is nou verschijnt, mensen is nou van op de hoogte. En onderzoek was geplaatst aan deze Leo-vrouw. En de beoordeling komt op. Some sort of a balance is here voor een stiermaker of steenbokvrouw. Omdat mensen is nou van op de hoogte gerecognized dat deze stiermaker of steenbokvrouw data, informatie van haar kind en haarzelf was gebruikt door een Leo. En het is zo dat deze Leo was niet van op de hoogte, omdat this is conflicts. For a Leo in a corporation institution, conflicts for a Leo in a corporation institution, omdat de rechter is nou keihard op deze Leo gekomen, omdat de rechter zitten heel lang een onderzoek te bekijken en recognize dat deze Leo, haar informatie klopt niet. De informatie dat ze heeft, de data dat ze heeft, komt vanuit iemand anders bezetting. Okay, en deze Leo heeft data en informatie van een andere boodschappervrouw. Okay, so het touwe moment komt op voor boodschappervrouw, omdat mensen is nou van op de hoogte dat de boodschappervrouw heeft geld genomen om data en informatie en false accounts op te zetten. En hier zie je de touwe moment voor een boodschappervrouw, omdat jullie zijn nou gepakt, omdat het is een heel lange tijd dat de boodschappervrouw creëert heel veel nieuwe contracten in order to facilitate herself en haar family door te falsificeren data en documentatie en kopen data en documentatie. En nou de rechter, de overheid, de CEO, de CFO's, de supervisor, de top managers is nou van op de hoogte hoe deze vrouw verdient en is door andermans rug door nieuwe contract, nieuwe hypotheek, nieuwe dissen aan te maken voor cliënt. En daar krijgt ze een grote dikke bonus en mensen is nou van op de hoogte en recognize de oneerlijk spelletje dat deze vrouw heeft gedaan en hoe ze krijgt data en informatie over anderen door de corporatie dat ze heeft gewerkt. Zoals een verzekering, een lening, een bank, een financial institution, dat deze persoon heeft access to mensen, data en informatie. Ik zie de rechter komt op, okay, aan een boodschappervrouw en een Leo-vrouw. En ze is nou van op de hoogte dat een Leo-vrouw krijgt data en informatie van een boodschappervrouw. En ik zie een huge touwe moment voor deze boodschappervrouw, omdat de rechter en mensen is nou van op de hoogte. De rechter komt op aan een Leo-vrouw in een corporation institution. Die heeft nou bewijs om te zien dat de data en informatie dat een Leo-vrouw heeft aangeleverd is niet voor haar. En ik zie dat zoiets is
de overheid of zo is nou blij dat ze was aan het zagen dat ze zit om te kijken. En nu ze is blij dat ze eindelijk heeft deze Leo opgepakt. Omdat ze weet dat deze Leo was niet eerlijk en oprecht. Een balance is hier en een nieuw start komt voor een stiermaker, stenbok, vrouw en haar kind. Whatever is gebeurd, jullie vuur mensen hebben deze vrouw en haar kind heel veel emotional, creëer heel veel emotional problemen en issue voor deze vrouw en haar kind. En het oude moment komt op, omdat het is zoals dat de universe zegt, nee, deze vrouw krijgt een nieuwe start, zij en haar kind. Voor wat jullie hebben betekend deze vrouw en haar kind gedaan. Deze vrouw krijgt een nieuwe start en mensen is nou van op de hoogte. De oneerlijk spelletje dat was creëerd. En hoe jullie ram mensen hebben gewerkt tegen een vrouw en haar kind. En mensen is nou van op de hoogte. Omdat heel veel informatie komt uit waar mensen recognize dat een boodschappenvrouw had data. En heel veel geld betaald voor data. En had duality van data gecreëerd. En geef het aan een Leo-vrouw. En mensen is nou van op de hoogte. En de rechten komen keihard op een boodschappenvrouw en een Leo-vrouw. Voor wat ze heeft gedaan. Omdat ik zie dat de overheid wordt zeer blij dat dit allemaal is gebeurd. Dus ze is nou van op de hoogte. Waar was de licht in de licht in de rekels? Waar was de licht in de rekels? En het is zoiets als nou. Mensen in de overheid is heel blij of in een onderzoek, de inlichtingendienst, dat is zeer blij dat ze is nou van op de hoogte dat er was een bracht van licht in some sort of a rekel, some sort of a gaat dat was in some sort of a rekels dat mensen is nou gebruik het en ik zie dat alle data informatie en alle zaken wat een boodschappenvrouw heeft gedaan voor alle de tijd dat ze werkt bij dat corporation institution is nu aan de onderzoek waar spitten door omdat ze zag dat een grote oneerlijk spelletje met data en informatie en al deze boodschappenvrouw heeft geld geleend gekregen aan vrienden en kennis en verkocht data informatie en nou alles is nou boven water. Dus Ram, Leo en boodschappen Ophiuchus, het is alle informatie komt boven water. Informatie, alles komt boven water en jullie wordt geconfronteerd met heel veel dingen. Maar dat is de full moon. Als je wil dingen weten, het is die energie van de full moon. Ik ga, namaste, tot volgende keer.